Ik ben een beetje verliefd geworden op Tina. Maar ja. Maar dat zie je in de Linda. Ik ben misschien hippie in de zin van dat denk ik dan nu zelf. Het is ook raar om van jezelf te zeggen dat ik wel een soort van vrij in mijn hoofd ben. Wie goed doet, goed ontmoet en wees maar gewoon lief tegen elkaar. Want iedereen heeft zo zijn eigen verhaal. Als iemand stom doet, denk ik, nou die heeft misschien wel een rotdag. Voordat ik ga zeggen, ah, dat is gewoon geen leuk iemand. Ik ben het liefste oordeelloos. Ja, maar vind ik gewoon fijn. Ik ben niet meer zo heel veel hippie, maar ik heb wel de gedachte ook. Een beetje boeddhistisch is dat ook. Wat je geeft, wat je krijgt. En omgekeerd. Dus dat is ook wat ik heel erg ben. Hippie en rock'n'roll hoort bij mij heel erg bij elkaar. Het is gewoon vrij zijn wie je bent en laten zien wie je bent. En ik schroom er niet voor om te laten zien wat ik ben en wie ik ben. Ik vind jou wel een positief iemand. Je bent altijd Ik ben altijd omhoog. En ook vriendelijk naar iedereen. Ja. Dat vind ik een mooie eigenschap. Ja, dat heeft Tino ook. Ik denk dat we dat allebei hebben. Tino en TNT. Misschien moet je ons inhuren voor feesten en partijen. Ja. Vaak is functioneel naakt, maar ik vind functioneel naakt. En dat ben ik eens in films, maar ik vind ook dat we gewoon naakt geboren zijn. En ik heb een hele mooie foto gemaakt naakt op een paard. Maar omdat het paard ook naakt is en ik ook naakt is, vind ik naakt eigenlijk geen naakt meer. En dat vind ik zo mooi aan naakt. Als het naakt niet meer naakt is. Sorry, klinkt heel raar, maar dat bedoelde ik wel te zeggen. Nou, en dat is die foto echt. Foto is super mooi. Dankjewel. Ja, echt. Ja, wij denken vaak in Nederland, of niet alleen in Nederland, maar overal, dat naakt meteen erotiek is. Ja. Maar naakt is ook hoe je, inderdaad wat jij zegt, letterlijk hoe je geboren wordt. En het kan ook heel ontroerend zijn. Ja. Het hoeft niet altijd met seks te maken te hebben. Nee, drugs is bij mij helaas. Nou, helaas. In de camera. soms denk ik wel helaas, want het was wel een hele leuke tijd. Nee, maar dat doe ik niet meer. Nee, ik ben wat ouder geworden. En get high on your own supply. Ik wil controle over mezelf houden. Ja, ik ben verliefd. Ik ben gewoon verliefd. Hoe lang al? 8 maanden. Wat heerlijk zeg. Op een heel lief meisje. Dat heet Alexandra. Nou. Maar dat weet niemand. Alexandra Lorenza. God, een lucky... Lucky bumblebee is dat, hè? Maar na deze shoot ga ik toch heel erg twijfelen aan Alexandra, want ik ben een beetje verliefd geworden op Tina. Maar ja. Maar dat zie je in de Linda. Dat zie je allemaal in de Linda, wat wij meegemaakt hebben, jongens.